Hallo, hallo. Leuk dat jullie kijken naar een splitpunt nieuwe kookvideo van Arthur Kookt. Ik ga vandaag rode kool eten met appeltjes, gekookte aardappelen en een slavink. En ik ga jullie in deze kookvideo laten zien hoe je gekookte aardappelen maakt, want dat lijkt makkelijker dan het is. Wat heb je allemaal nodig om gekookte aardappelen te kunnen koken? Een prullenbak om de schillen zo meteen in te doen. Je hebt een aardappelschilmesje nodig, of een dunschiller in dit geval, om de aardappels mee te kunnen schillen. Een mesje om de aardappels mee klein te snijden. Dan heb je nog aardappelen nodig. Ik gebruik er 4, dus 1 bij. Je hebt nodig een snijplank en een pan met water. En een klein beetje zout. Gaan we even meekijken hoe... Zo, ik ga beginnen met de aardappels schillen. Het makkelijkste is om ze schillen op een snijplank. En dan vanaf de snijplank weer in de prullenbak te gaan doen. Dus dat ga ik nu eerst even schillen. Kijk, zo ga je helemaal rond. En als je dan nog een klein plekje ziet, nou, dat er ook nog eventjes af. Lukt dat niet met een dunschiller, pak dan even het kleine mesje en doe het er dan voorzichtig daarmee afhalen. Het is eigenlijk heel makkelijk zo. Ga je helemaal rond. Wow. En als je dan een aardappel geschild hebt, doe hem even in de pan. En dan wacht je even tot je alles geschild hebt. En dan doe je de schillen in de prullenbak. Zo, ik heb alle aardappels geschild. Schillen liggen nu allemaal op de snijplank en de aardappels liggen in de pan. Ik doe mijn prullenbak ook zo dat het weer. Zo, ik ga de aardappels even uit de pan halen. Uit de lege pan. En ik ga ze even doormidden snijden. Let op, doe ze ongeveer allemaal een beetje even groot. Want als je klein en groot hebt, zijn de kleine eerder klaar en gaar dan de grote. Waardoor die kleine dus papperig worden en die grote juist niet. En dat is weer niet lekker. Door de midden doe ik hem. Eén keer door de midden is goed. Vaak. Heb je een hele grote, dan moet je ze 4 keer door midden doen. Maar ik heb nu kleine, dus dan kan ik ze gewoon 1 keer door midden doen. En dat is gewoon goed. Zo. Let op, ik ga ze nu even omspoelen met water. Dat moet even. Daardoor maak ik ze even schoon. En dan gooi ik het water weer weg, het vuile water. En dan vul ik hem weer met schoon water aan. En dan kook ik ze. Zo, ik ga even de kraan aanzetten. Dan doe ik de aardappels even een klein beetje onder water. Zo ongeveer zijn ze onder water. Dan ga ik ze even omspoelen met mijn hand. Dan doe ik hem even zo. En dan zie je dat de aardappels helemaal leeg zijn van water en schoon zijn. Dan doe ik de kraan weer eventjes aan. Klein beetje onder water. Dan doe ik ze bij het op het vuur. Licht aan, afzuigkap aan, fornuisje aan en klaar. En ongeveer 20 minuten koken. Zout bij doen. Dan heb je zout nu. En de deksel kan dan op de pan. En als het kookt, dan kan je de deksel half erop zetten. Maar dat laat ik je wel zien. Goedjes. Zo, de deksel gaat op de pan. Ongeveer 20 minuten koken. Je kan hem met de vork even inprikken. Na 20 minuten als je de timer af is gegaan. En dan even kijken, als je het doorheen kan prikken, dan zijn ze klaar. Maar het moet ongeveer 20 minuten. Dus ik ga nu de timer zetten. Goedjes. Zo, het water kookt. Dus nu ga ik het vuur wat lager zetten en de deksel half erop zetten. Dan blijft het nog wel lekker warm. Zo dus eigenlijk. En de timer zo. Nou, dat is ongeveer een 6, ongeveer denk ik. Of 4, 5, maakt niet uit. En dan wachten we op tot het klaar is. Af en toe moet je wel even goed blijven kijken of de aardappels blijven koken. Als dat niet meer het geval is, dan moet je hem even wat hoog zetten. Dat het weer kookt, dat het wel blijft koken. Het kookt nog.
Dus ik hoef er niks meer aan te doen. Nu wachten tot het klaar is. Zo, de aardappels heb ik afgegoten. Die ga ik nu op tafel zetten op een onderzetter. En dan wachten tot de rest klaar is en dan kan ik opzetten. Hallo allemaal. Heel erg tof. Leuk dat jullie weer gekeken hebben naar de Splitsplit nieuwe kookvideo vanuit de kook. Helemaal aan het begin van deze video heb ik jullie verteld dat ik rode kool ging eten. Met een slaafrik en gekookte aardappelen. En ik liet jullie in deze kookvideo vooral zien hoe je gekookte aardappelen moet koken, hoe je het kookt, schilt en alles op en eraan. Ik ben heel blij met het eindresultaat. Vond je deze video nou leuk? Doe even een duimpje omhoog. Reageer even onderaan de comments wat je van deze video vond. Hartstikke leuk natuurlijk allemaal als je dat wil doen. Geen must, hartstikke leuk. Alleen, ik hoop dat je de volgende keer weer gaat kijken. Weer een nieuwe kookvideo van Arthur Kook dan. En tot ziens. Hou doel, volg me even op Instagram, @ArthurKookt, en op YouTube, @ArthurKookt. En dan zou ik zeggen, een hele fijne dag. Doeg! Later, eet smakelijk!